Mari, zijn jullie druk? Treden jullie vaak op? Kunnen ervan leven? We kunnen er niet van leven. Maar dat is voor drie van de vier zeker niet de opzet. Voor de vierde durf ik niet helemaal te zeggen. Dat zou wel leuk zijn als dat allemaal lukte. Maar we spelen voor ons begrippen een keer of 20 per jaar op het moment. En dan vinden we één keer per maand is ons streven. Dus dan zitten we dik boven. Kun jij een klein beetje een tipje van de sluier oplichten waar wij jou komende tijd, of jullie komende tijd ergens kunnen zien? Er staan nog een aantal optredens, maar zo in de Gauwigheid 17 juni, dan hebben we in ieder geval een besloten iets. En 23 augustus, dan spelen we bij Qualitaria, de grote Kermis. Zeeland Kermis. Afgelopen jaar ook gespeeld, samen met Maarten de Groot, die draait daar dan. Ja, alle bekend. 29 augustus spelen we voor u, die is opening van een nieuw paviljoen, heb ik begrepen. Dus daar komen dan ook nog wel de Noordelijke mensen. Voor de rest weet ik het zo niet, maar we hebben tot even wat jaar wat dingen staan. En we spelen in Plock nog een keer voor een inzameling voor Nepal. 21 juni, zegt Paul. Oh. Van 3 tot 4. Van 3 tot 4 spelen wij, maar er zitten meer bands al. Er zitten een stuk of 4 bands. Zeg. Dan moet ik eigenlijk aan Albert vragen. Albert, jij bent degene die dus de website een beetje bijhoudt. De mensen kunnen dus ook de website van de Dutch Roses gevonden krijgen om door eventueel agenda en dat soort dingen. Ja hoor, de website www.dutchroses.nl. We staan ook op Facebook, Dutch Roses, en dan vind je ons vanzelf. Oh, dat is hard. Dus luisteraars, je weet het, kunnen het via ons niet, dan is het gewoon via de mail, via de website en via Facebook. Foto's, filmpjes. Ja, daar staat, ik heb zelf een keer gekeken, daar staat nog een beetje een video op. Er valt nog echt wel wat te bewonderen. Mari, ja. Wat is ons volgende nummer? Nou, we gaan verder met een nummer van Herman Parker. Ik ken die uitvoering niet, maar zo staat het wel op onze setlijst. Het is Sweet Home Chicago. Oh, niet Sweet Home Alabama. Nee, toevallig hadden gisteren die tekst voor me liggen, maar we speelden toch Sweet Home Chicago. Okay. En dat was ook de bedoeling hoor.